Ja, ik sta hier met 3 leden van de Boerenbroelof in Bolder. Stel eens voor, wie ziet je? Nou, ik ben Mark Karis, de broedegom. Ik ben Carolien Peter, de broed. En ik ben Christian Smets, de spreekselmeester, een van de twee. Op mijn compaan, die zit een beetje met een scrollenstum achter de laptop. Met zijn, wat zou ik zeggen, bols en bol. Dat vind ik wel lekker. Ja. Nou, hartstikke gezellig. Leuk dat je hier ziet aangesloten. Vertel eens, ik heb gehoord dat je van een volksfeest afkomt. Wie ziet je zo samen als gezelschap gekomen? Ja, dat klopt. We zien van de Volksfeest de Bolder. Festival van 4 dagen. Iedereen is ook uitgenodigd om dit jaar te komen. Nou, we zijn bij elkaar gekomen vanuit diverse werkgroepen. Binnen de Volksfeest hebben we wat ik zeg, diverse werkgroepen die verantwoordelijkheden hebben voor het feest zelf. En we zien door de kook gevraagd of we dit jaar de Boerenbroelof organiseren. En dat hebben we nu de bestuur met een aantal mensen positief opgepakt en vereniging bij elkaar gezorgd. En ja, daar is eigenlijk alles uitgekomen. Ja, want vaak huurt ze eigenlijk dat er een broedegom wordt gekozen en dan zoekt zich een broed uit en door gaat omheen gezorgd. Maar je ziet dus als volledige vereniging al als groep gevraagd. Ja, klopt. We zien als vereniging, als stichting de Volksfeesten gevraagd van wilt je dit invullen? En vanuit het bestuur hebben wij uiteindelijk met een paar maanden de keuze gemaakt van we gaan dat doen. Er is een werkgroep gekomen met vrijwilligers uit andere commissies. En ja, daar is het eigenlijk mee opgebouwd. En jij bent spreekstalmeester, ik kom zelf uit Kessel, ik heb er nog nooit van gehuurd. Wat houdt die rol eigenlijk in? Ja, wat houdt die rol in? Dat is een hele goeie. Ik moest gewoon een beetje, wat zou ik zeggen, vertellen over wat we gaan doen. Mensen aankondigen, mensen afkondigen en bedanken. In kort samengevat, dat. Dus dit moest heel veel praten. Heel veel met momenten hier. Maar dit gaat nog geen scrollenstum. Nog niet. Nog niet, wie met nog vanavond. En ik heb gehoord dat de uitkomen echt een groot feest was. Vertel er eens over, want ik zie dit al helemaal knikken. Ja, dat klopt. Ja, dat was echt fantastisch. Dat was echt wel bovenal. Wat ik zeg, we zien met een club van 58 man, zeg maar, uitgekomen. Waarvan we 40 volwassenen hebben en 18 kindjes. Van heel klein tot wat groter. En goed, het is 4:30 geworden, dus het zit wel zat. Ook voor de kindjes? Met sommige kindjes, dat wel, niet allemaal. Maar het was echt wel een knalfje. Dus ik denk dat we Bolder wel al een beetje hebben laten zien wat we van plan zijn om te gaan doen deze vastelovend. Ja, want dat is de Boerenbroelof, maar je zei net al Boerenfestival. Vertel eens over een festival-idee, want je komt van de Volksfeest wat een festival is. Ja, dat klopt. Dus we pakken in een Bolder net een beetje wat anders aan. We zien, zoals ze ziet, dus niet helemaal in de boer gekleed. Nee, je hebt helemaal cowboy-achtige leuke een beetje outfits. festival look. Alsof je van Coachella kunt afgelopen. Nou ja, daar is we begonnen dadelijk toe. Ken ook trouwens. Ik ga mij. Dat is wel heel erg leuk. We proberen in Bolder echt wel iedereen mag zeg maar zijn eigen thema een beetje kiezen. En op de Volksfeesten natuurlijk een festival zien, hebben wij het meegetrokken thema naar het Boerenfestival. Natuurlijk hebben we ook boerse elementen erin en dan gaan we ook goed met de boerenkool swingen. Maar we doen het net wat losser. En dit keer hebben we voor het thema gekozen, Boerenfestival, inderdaad, omdat de Volksfeest ook een festival is. Dus we lopen dadelijk ook met een geweldige prachtwagen in de vorm van een tent, onze eigen Volksfeest tent. En gewoon dus met heel veel kleuren, een volle ornaat, met een grote groep feesten. En wat kijk je dan nu eigenlijk het meeste naar uit? Met de ganse vastelovend? Het vuurtraject? Of juist wat er nog allemaal komen gaat? De broeloft? Nou ja, de broeloft, nee. nee. Jawel, zeker ook wel. Kijk, de dinsdag is natuurlijk super tof. Dan gaan we samen in het onnacht trouwen. Dan kijken we heel erg goed. Wie vindt ze dat? Ja, ik vind het fantastisch. Ik kan het tegen net tegen zeggen. Ik snap het volledig. Ja, dat bedoel ik. Nee, ja, dat is superleuk. En we hebben echt wel een superleuke club samen. En eigenlijk iedere dag is hartstikke leuk. We hebben een goede start gemaakt op 23 november. En er staat nog een ganse planning voor ons. Een gans draaiboek is er gemaakt. Er staat een ganse planning op ons te wachten. Van de scholen vastelovend, waar we heel veel zin in hebben mee te lopen in de optocht. Tot aan de seniorenzitting, de pronkszitting. Ja, maar vooral natuurlijk ook de optocht en de vastelovensdinsdag, waar we starten met een festival bij ons in de straat. En wat leuk om te vertellen is, Mark en ik wonen toevallig in dezelfde straat. Dat is wel makkelijk voor een festival dan. Dat is makkelijk, maar vooral ook voor de aanval, Christian. Ideaal. Maar ook voor het festival. Dus we gaan er ook een straatfestival van tevoren van maken. En wie moet ik dat voor me zien, dat straatfestival?
Nou ja, goed. Sowieso komt er onze prachtwagen te staan. Er komen zangers die komen zingen. Een tap erbij. Onze ganse straat wordt helemaal aangekleed. Gooie muziek, er staat muziek op de wagen. En welke stroot en wie laat? En, Het ganse Nou, entree is voor de sponsorcommissie. En dat is €15 pp. Nee, dat weet ik niet. Nee, ja goed. Het is voornamelijk voor ons eigen gezelschap. En natuurlijk familie en vrienden. Om de dag leuk mee te starten. En inderdaad even een beetje losse heupen te krijgen voor wat er gebeuren gaat. Want het is natuurlijk altijd wel spannend met Mark te mogen gaan trouwen. Toch? Die valt iets spannend. elke keer is met Mark trouwens is het spannend. Elke keer. Ja, is dat spannend. is toch spannend. Maar je ziet dus als groep gevraagd, dan moet je dus ook heel veel organiseren. Wie was dat dan? Waar heb je allemaal rekening mee moeten houden? Ja, waar we rekening mee houden. Het organiseren van zo'n boerengezelschap, dat kun je toch van alles bekijken. We hebben eigenlijk een kleine commissie, ja, zullen we zeggen, die de keer trekken. Ja, die organiseren de kleier. Dat is goed gelukt in ieder geval. De dagen dat we erop moeten, zorgen dat er met die dagen ook wel lekker te eten is, wat te drinken is. En dan heb ik het over dat soort dingen, maar die zorgen ook dat we allemaal netjes erop staan, gesminkt. Noem het dan maar op, alles wat erbij huurt, ja, dat is de commissie die het eigenlijk regelt. Ja, en dan hebben we nog een wagencommissie en we hebben nog een commissie die de zaal aankleedt. Het kent niet zo gek, iedereen heeft zijn taak, iedereen heeft zijn rol. We hebben handige eindjes genoeg, dus alles komt goed op dat punt. En ik heb gehoord dat de zaal ook aangekleed gaat weer helemaal in het thema. Wat voor dingen komen er allemaal te hangen? Ja, we hebben eigen letters gemaakt met verlichting, pallets, zeilen, noem het maar allemaal op. Alle elementen wat zullen we zeggen, op de volksfeesten wij ook te zien, die zussen ook weer terug een beetje in de zaal. Alleen wel voor boerst. Ja, zodat het thema toch een beetje aanpast bij hetgeen het Boerenfestival. En ik heb ook gehoord dat iemand in de commissies iets met een liedje heeft gedaan. Je hebt een eigen nummer gemaakt, dit is geschreven. Wie is dat gegaan? Ja, dat klopt. Daar mogen we echt een groot applaus voor geven voor Bart en Manon. Oebolder, die hebben voor ons een liedje geschreven. Hebben een eigen nummer. Super gaaf. Boerenfestival natuurlijk. En ja, dat is echt wel heel erg leuk om ook gewoon bij iedere binnenkomst. We hebben niet alleen maar spreekzaam mensen, we hebben ook gangmakers. Die hebben ook nog 2. Die zijn ook van zeer groot belang. Zeer belangrijk. Die komen iedere keer binnen voordat wij binnenkomen en zorgen dat de zaal al aardig opgezweid wordt. Maar dan dus is het dat toch echt superleuk. een warm welkom dan als het telkens binnenkomt. Ja, dat is echt wel een warm badje, sowieso. Ik moet heel eerlijk zeggen, in Boulder is wel een warm badje als ze door in een 4 stand naar binnen loopt. Absoluut. Nou, dat klinkt als helemaal op en dat klinkt ook een beetje als de volksfeesten. Nou, vastelovend is dus net zo leuk. Ja. En wat vind je nu het leukste aan dat liedje? Is er een bepaalde zin die je tof vindt? Nou ja, sowieso live, zoals nooit eerder hebt gedaan. Dat is vooral ons motto. En dat huurt ze heel veel terug in het nummer. En dat is ook wel iets wat we ook proberen te dragen samen. Maar als een grote groep vooral te leven wie ze nog niet eerder hebt gedaan. En te genieten van het leven en te feesten. Hey! Hey! Leef, wie ze nooit eerder hebt gedaan. Leef en blijf geen schuldig staan. Geef dit feestje een extra knal op het Boerenfestival. Hey, wat chic dat stichter is. Nou kan het feest echt beginnen. Hey, dit ga ik al gemist. We gaan de boer op, want iedereen is binnen. Dit volksfeestje vieren we hey bij de koek. We schreven verhalen in ons vastelovend boek. Leef, wie ze nooit eerder hebt gedaan. Leef en blijf geen seconde stil. Geef dit feestje een extra knal op het Boerenfestival. Hey! Hey! Oh! Hey! Hey! Ons boerenverstand zetten we nou op 0. We vieren het leven voor de joeks en flauwekul. Leef, wie ze nooit eerder hebt gedaan. Leef en blijf geen seconde stil. Geef dit feestje een extra knal op het Boerenfestival. Ja, la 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 la.
ze nooit eerder hebt gedaan. Leef en blijf het seconde zo. Geef dit feestje een extra knal op het boerenfeest.